allereerste begin van deze tentoonstelling was in 2009 alweer. Toen het bestuur van de Schierstins en ik tegen elkaar zeiden: wat zou het toch mooi zijn als we een permanente tentoonstelling in de toren van de Schierstins zouden kunnen maken, die ook over de toren gaat. En in 2012 mocht ik inderdaad beginnen met het maken van een plan daarvoor. Zo'n plan, dat is altijd jammer, maar zo ordinair is het. Het kost heel veel geld. En dat geld vonden wij bij de provincie, die graag een archeologisch steunpunt wilde maken over Stinsen en de late middeleeuwen in Friesland. En wij wilden dat best, als wij dan ook maar iets mochten laten zien over de moderne tijd van de Schierstins en de Stinsbewoners. En dat kon. En na deze koehandel kon aan de slag. Dat de Schierstins een bijzonder gebouw is, dat kunt u allemaal wel zien van de buitenkant. Het is een wonderlijk geheel. Maar de enige opgraving die ooit bij de Schierstins is gedaan, is zoek. Dit wetende wilden we toch nog steeds een tentoonstelling maken. Die bestand is tegen de tand des tijds. Want dit moet ook weer een jaar of 10 tot 15 staan. En we wilden ook het verhaal van de tuin en de stinsenplanten, dat hoort bij de stins, wilden we incorporeren in het geheel. En niet apart presenteren. De Schierstins, dat is het 12e archeologische steunpunt in deze provincie. En daar ben ik ongelooflijk blij mee. Want de 11e, dat was Klooster Klaarkamp. We hebben het vanochtend al even gehoord. Heel veel dank aan de vrijwilligers die dit allemaal met elkaar mogelijk maken. Want ja, daar moeten we het in Friesland van hebben. Dat werd gedreven met elkaar als Meerskip dit oppakken. En dit is Meerskip op zijn best. Even aan, alstublieft. Ja? Het moet, nee, voorzichtig. Je moet een beetje oppassen. Hier? Nee! Kijk, nee, ho, stop. Stop! Oh! Ja. Mevrouw. Maar het is nog geopend. Mevrouw, wat moet u doen? Mevrouw Janne Wietske. Ja, gedupeerde, dat zei ik toch? Ik hoop dat u goed verzekerd bent. We denken aan Friesland altijd aan Terpen en aan vele kerken. We hebben ook veel kloosters gehad, dat weet men dan ook nog wel. Maar dat die ene toren die hier nog staat eigenlijk een representant is van een hele grote groep. We denken aan honderden. Dan is het toch wel heel bijzonder dat alleen deze ene nog over is. Om het te onderhouden kost het geld. Maar als de torens geen functie meer vervullen, dan kan je ze beter opruimen. Kasteeltoren zoals je die nu ziet is nog maar een onderdeel van het geheel. Er lag ook een gracht omheen. Soms werd er de toren op een heuvel gebouwd. Of zoals hier een heuvel opgeworpen langs de voet. En dan lijkt het al heel wat meer op een kasteel. Het is een kasteeltje van één plaatselijke heer. En vergeet niet waar men in woonde in de boerderij of in het huis bij de boerderij. Dat was veelal in hout. Dat was dus heel kwetsbaar. En dan een stenen toren op een heuvel of een wier zoals we dat noemen, ja, dat maakt natuurlijk wel wat uit. En we laten dus vooral in de tentoonstelling zien waarmee die oorlog gevoerd werd. Dus we hebben veel wapens en je kan je een goed beeld vormen van het bloedvergieten dat hier werd gedaan. We hebben het over de late middeleeuwen, dus de wapens in die tijd, dat zijn zwaarden, een hele mooie hellebaard, dat is een heel bijzonder stuk, bijvoorbeeld de boeien. Gevangenen werden natuurlijk ook gemaakt. De eerste soorten kogels, want het is een tijd dat het buskruid nog niet zo heel erg ingeburgerd was, maar de eerste vuurwapens waren er, eerste kanonnen. Dus dat soort voorwerpen hebben we ook. Maar ook de pijlpunten van de kruisbogen die werden gebruikt. Dus dat soort wapens hebben we. Ja, dat materiaal komt hier niet bij de stins uit de grond. Er zijn eigenlijk geen voorwerpen die gevonden zijn bij de Schierstins. Die hebben we niet. Dus we moesten op zoek. Want waar haal je dit prachtig mooie... Want het is ook echt heel mooi materiaal. En dat hebben we vooral gevonden in het Noordelijk Archeologisch Depot in Nuis. Daar worden alle archeologische vondsten van de 3 noordelijke provincies bewaard. En daar hebben ze dus een aardige voorraad aan goed materiaal waar we uit konden kiezen.